In Sticks & Stones moeten ze vooral klaar zijn om Vlaams minister-president Chris Peeters te ontvangen. Hier, voilà. Dat is dit tafeltje voor jullie, alsjeblieft. Dank je. Goedemiddag, goedemiddag. Hallo, Anne. Hallo. Goedemiddag. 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 Ik heb een tafeltje voor jullie daar. Prima. Chris Peeters heeft ook Hilde Krevits en Marianne Thijssen meegenomen om samen even te genieten. Nog volk? Ja, Peters. Als sommelier moet je al eens nadenken over wat je serveert voor deze prominente gasten. Dank u wel. Ik had eigenlijk zo'n beetje gedacht van een speciale wijn te nemen, maar uiteindelijk is dat niet fair ten opzichte van ons andere cliënteel. Dus hij zal dezelfde wijn krijgen als iedereen. We betalen genoeg belastingen, dat zijn speciale voorkeuren. Op onze ontmoeting met Sticks & Stones. Ja. Bedankt voor deze werkmeeting. Ja. Ik ben hier alvast met de amusetjes. Eens kijken, sorry. Dat is eigenlijk voor 3 om te delen. Dat zijn de obashi garnalen met een crème van aubergine. Dan heb ik voor iedereen een potje gemarineerde makreel met glasnoedels. En dit is dan nog de kokkeltjes met mosselen en scheermes. Smakelijk. Smakelijk. Zo'n lekkere noedeltjes doen toch even terugdenken aan het bezoek van de Chinese president. Maar, we hebben geluncht met die Chinezen. Er is ook niemand die met stokjes aan is. Nee? Graag geprobeerd. Met stokjes eten. Dat is niet zo gemakkelijk. Kunt je dat? Ik kan dat niet. Wel lekker. Licht. Ja, dat is een hele vlotte, sympathieke man die lacht. Ja, ik ga het supplementje kaas, een nieuw cadeau. Nee, toffe gasten. Ik ga niet moeilijk doen ook niet. Dat is onverwachts. Ik heb goed met een dag gekozen, zal ik zo zeggen. De George Clooney van de ministers, zoals ze zeggen. Dat zeggen ze, hè. Dat zeggen ze in de boekjes, hè. Dat is een beetje, ja... Het is een mooie man, hè. Het is een mooie man, maar het is misschien een beetje buiten mijn leeftijdscategorie, zal ik het zo zeggen. En de jaren is dik oké. Zwaar. Da-da-da-da-da.